cirkel ei. Dan niemand moet in deze cirkel komen. En ik zei het dus pa si bota casa, En dit is voor als je getrouwd bent, pero también por relación personal con Jesús. maar ook met je persoonlijke relatie met God. En to oro kubo ta comienza a comprender el valor En wanneer je begint te begrijpen het waarde, bota mira tanto quanto valor Jesús tem em cada um de nós. dan kun je zien hoe waarde God heeft in ieder van ons. Que tem uma relação assim íntima com nós. Hij wil zo'n intieme relatie met ons allen, E que não ninguém para nenhum outro ene tá dentro. dat hij wil dat niemand in deze relatie komt. E ora kubo mira el valor de momento. Wanneer we zien deze belangrijk in onszelf, Bota bij, como eu explico aqui, bota bij, trata lo qual kubo tem iets sa mostra também valor. dan ga je proberen om deze waarde ook te laten zien. Se não você bota sentir valorar. Amen. Voel jezelf waardig. Então você me quer para tu rende que tá escutando ave, se bota sentir botinha em momento não totaal waardeloos. En voor iedereen die nu aan het kijken zijn, die voelt zich een beetje waardeloos. Of depressief, zo eenzaam. Of depressief en eenzaam. Porta de relação of solteiro para solteiro não. In een relatie of alleenstaand. Botin assina tanto valor que Jesus morreu para. Je hebt zoveel waarde dat God is voor jou gestorven. En dat hij persoonlijk met jou alleen een persoonlijke relatie wil hebben. Que uma relação especialmente com você. Carbon, de mundo hobby benen te hop aqui, of hop aqui en steeds weer heen en weer. Niet zo snel zoals dat. Sorry. De mundo que hobby benen dan te bij vreemd. Dus gemeen die aqui ende. In deze wereld, in deze tijd, hebben mensen gaan vreemd hier en gaan vreemd daar. Maar Jesus escolheu foi die promessa que você. Maar God heeft je gekozen voordat je het zelf weet. En ele quer do mundo que botar na fim. En hij zal met je blijven tot het eind. Dus hij zei dat mijn testimonio, dus die komt te valorami, pastor Jesus te valorami. Amen. Daarom deze getuigenis dat God heeft mij waarde. Dat ik belangrijk ben voor mij. Amen. Amen. Dank u voor Ik je zal het woord Linda. geven aan mijn broeder Steven, die het woord met ons gaat delen. Yes, yes. Steven, goed bij Trisnos, in palabra. Sim, dank u voor je Linda. Amen, amen, dank u. Linda. Ja, dank u voor het bonita testimonio. Bedankt voor deze mooie getuigenis. Ja, is zo inderdaad assim está. Inderdaad, zo is het. Ja, is goed com relação close com Deus que tem conosco. Hoe deze dichterbij relatie met God. Ja, então pensei, maneira nossa trece delante, Deus. Als we hebben naar voren gebracht, God. Deus tem zijn momento só Adam. God had zijn momenten alleen met Adam. E depois ele tem zijn momento só Eva. En dan dat ook met Eva. Ja, então ambos mesmo conhecer Deus para mes promê. En beide moeten God leren kennen voor zichzelf. Amen. Amen. Dank u voor je Linda, voor accordarnos. Dankjewel, zuster Violina. Yes. Salve noite, nós também continuar com o tema. Vanavond gaan we verder met het thema. E estamos nós sabe que nós também entramos na raiz, mas nessa tocha era. Het laat ons zien dat vanavond gaan we weer naar het woord waar we hebben aangeraakt gisteren, of bijgekomen. Laten zien. Recording in progress. Yes. Oké. Ja. Dus, agora nós também continuar caminho nossa queda. Dus we gaan verder waar we hebben gisteren gestopt. Juist. Oké, agora cita aqui, onde nessa tocha era. Herinner aan deze citaat die we hebben aangeraakt gisteren. Ons de prevenção trabalha livro de cura. En ons van preventie, even kijken. En ons van preventie is een punt van genezing. Juist. Também sempre prevenção tá importante. Dus altijd preventie is heel belangrijk. E essa aqui estava dando cita principal que nós vai draaien hoje, Mateus 3 dias. En dit is onze. Cita principal, versículo. Dit is een belangrijke citaat die we gaan erover hebben.
Juist. Então, de visa, e acaba e haatje te poner na raiz de palo dan. En hier kunnen we zien dat het, Beitel? het bijtel Ja. staat klaar om bij het wortel. Juist. Que men die ora nos deal com las veces nos no que é problema dan de nos matrimonio, nos no que. Als we gaan kijken, we willen niet met deze problemen. Juist. Nos não que chega assim na leute que cotingo vai separar que con aí nos We não que willen con niet aí. zo ver komen dat we moesten zelf gaan scheiden. Ja, so separação da causa dolor, então conduce. Scheiding brengt alleen maar pijn. Het is niet fijn. Ja, então você Deus que prevenir, promete que tu me lugar. Daarom God wil het voorkomen voordat het zo ver komt. Correto. Dus, ora nos wakker weer noite, nos bij wakker eigenlijk lo que te tres es separación entre gente con Cristo of Als entre je gaat pareja. vandaag kijken, wat brengt de scheiding tussen de persoon en God? Ja, is of Sim, entre, brother, toch? sí, y también entre pareja. En ook tussen stellen. Juist. Dat is falta de conversión. Het komt door. De conversion. Bekering. Oh, bekering, ja. Juist. Het Het komt door bekering. Sí, falta de sí, conversión entre gente con Cristo Het of komt door de bekering tussen die persoon en God. ja, se porta een mulher, porta homem of porta tu Het dos. kan zijn de man of de vrouw of beide. Juist. Dus we dan probeer gewoon 4-8. In eerst gewoon 8, 7. 8. 4 en 8. Ja. En dan is sunco no estima Dios. Degene die God niet lief hebt. Sorry, sunco no te estima, no conoce Dios. Degene die geen liefde hebt, kent God niet. Die con sombra Dios está amor. Waarom? Omdat God is liefde. Ja, es que men, ta eva de mira era son die con ambos meses estima Dios promete, una relación con Dios promete. Dit is Necessario. de reden waarom beide moet God eerst lief hebben. Juist. Is het zo? Sí, que men, ambos meses llegan a estima Dios promete. Beide moeten eerst God leren kennen. Juist. Dus om no por ti amor ding e cas, of entre esposo y esposo. Er kan geen liefde in het huis tussen man en vrouw. Juist. Of entre persona con Cristo. Ribas un mes. Of tussen die persoon of God of zichzelf. Juist. Sin un conversión, sin un relación. Zonder een bekering, zonder een relatie. Juist. Nós estamos aqui que boekje, meneer está estudiando Adventist Home. Net als we zijn het boeken aan het studeren van het Bijbelse gezin. En dan is een religion te necessario dinkas. Religie is heel erg belangrijk in de woning. Waar de visa? Papiano die prevention, hè? We hebben het over preventie. En dan is solamente essa aqui, dus religion. Essa Alleen aqui. maar door dit religie. Por prevenir a maldade não sério. Com roupa e beata amarga e bira matrimonial. Kan voorkomen. Even kijken, ja, zeker aan de nana. Kan voorkomen moeilijke verkeerde dingen in het relatie. En dan is solamente camina Cristo te reina por tin amor profundo. Alleen waar Christus is, kan er liefde zijn. Verdadeiro e desinteressado. Deep of unselfish. Ja, niet egoïstisch, stijl. Zelfcentrerend. Selfish. Ja. Unselfish. Onzelfzuchtig. Ja. Agora, lá em Vicesa aqui, é muito importante, we somba. Laat ik dit zeggen die heel belangrijk is. Tiende lo avisa, Steven, tu reconheces wat er is die land teginda. Iemand kan zeggen, alles wat je hebt naar voren gebracht, broeder Steven. Que tal se a pareja não vai começar a praticar com aqui? Até matrimônio vai mal.
stellen gaan deze dingen uitoefenen en dan komt het verkeerd uit. Ja, is dus maar prometo costa cana bom, pero wona te besie, a woi kote bira malo. In het begin ging alles heel goed en nu gingen ze dit uitproberen en nu gaat alles mis. Juist, agora, dan mesmo cos, timbe orago, lá em Visa Singue, orago, hena de biba, en outra casata com biba. Want iemand is dan te samenwonen. Juist. Então, ora que lá é saco, não tem vontade de Deus para biba, sino casa. En wanneer ze erachter komen dat is beter, beter trouwen in plaats van samenwonen. Juist, então eu timbe problema não tem como Dan begint de problemen. Então, hena de Visa, a wokinos voor Visa, dat ik casa, Wat gaan we nu zeggen? de hecho que la casa haciendo voluntad de Dios, door casa. Tu mal escoge la hace. Is dat nu dat ze zijn getrouwd en nu is het een verkeerde beslissing die ze heeft genomen? Absoluut. Sí. Toch? Absolutamente que no. Absoluut niet. We zouden wonen te canando bom de vista de Dios. Maar nu lopen ze goed in de pad van God. Pero no sabe que o inimigo que te odia matrimonio. We weten dat de vijand die haat huwelijk. Tá se ele quer woku mi un bom biba com mal casar. Dus het is beter dat we Wanneer de visa toch? samen wonen dan getrouwd zijn. Ja, is como so tu kota bij bom bom. Ta woku Dat nossa, is geen prima. ta woku nossa casa como isso vai verkeerd. En nu dat we getrouwd zijn, gaat alles mis. A woki nos diz assim. Vice persona quer biba, ou vice persona batingo casa. Blijf gewoon samenwonen of moet je trouwen? Não, toch? Dus kita passa nós temos que compreender que nós ding guerra espiritual. Want we moeten begrijpen dat we wonen in een geestelijke strijd. Juist, então sowieso ta ora porque hace voluntad de Deus e prueba Wanneer na je de tabi. wil van God wil doen, dan komen de strijden. Juist, de mesma coisa, ora porque adaptar bo estilo de come. Também tá bem prueba. Manieren van eten, je wil het veranderen, dan komen strijden op je pad. Juist, ora porque adaptar bo música no que você escuta, também tá bem prueba. Of de muziek dat je wil luisteren, dan komt ook strijden aan. Juist, dus of bo maneira de vestir, também tá bem prueba. Ook je manier van aankleden. Of quizás bo pareja não tá no mesmo nível cubo, e não tá mirando com cubo. Of je echtgenoot die dingen niet ziet net als hoe jij het ziet, komt er ook strijden. Juist. Mire, pero assim que men, como te quer assim a vontade de Deus, a please e outro ende, outra persona. Dat heeft ook toch niet te zeggen, die is de pediatro. E se no que men vou como tu me please e outra persona em vez de Dat Cristo. is niet te zeggen dat je moet die persoon gaan pleasen. Juist. Sino Cristo. Se eigenlijk sino Cristo. Ta eta na primeiro lugar. Maar God. Te a entregar sua vida para nós, te a compra nós com seu sangue precioso. Die heeft zijn leven voor ons gegeven en ons verkocht met zijn bloed. Juist, dat pensei, Cristo está na primeiro lugar, acaba também esposa ou esposa. Eerste plek, dan de man en de vrouw. Juist. Agora, que men, pensei a cita de visa, solamente está aqui por prevenir. Mire? Alleen maar dit kan voorkomen. Juist. Dus agora se você ora aí, alma com alma lo llega cerca outro. Boa que bo? En dan deze twee almen zouden samenkomen. Então se visa e dos vida lo harmonizar. En twee levens zal worden geharmoniseerd. Então olha que bonita Jacob. E angelam de Deus lo visita dinge cas. En de engelen van God zou op bezoek komen in deze woning. Juist, então olha e nan vigilia nan santo lo santifica e kamer de matrimônio. En hun eerbied zou de slaapkamer heilig maken, denk met de keer, hè? Heilig maken in hun kamer. Sim, então, o que ele diz é sensualidade desagradante
de sensualiteit die niet goed is, lo ser abandonar. zou verlaten zijn. Na Dios e pensamento ng awor lo te dirigir. Nu zou de gedachte naar God zijn. Na je e devoción de corazón awor lo subi. De eerbied van de hart zou omhoog gaan. Ja, es que men tem conversión en el hogar. ¿No mire? Sumamente importante. Er moet een connectie zijn in het gezin. Dat is heel erg belangrijk. Correcto. Que men die, dat is zei, hopi be, orgo tema na waru trece, uende bubis, Steven, ik kon niet, wat trece ne komen, muito extremo. Daarom zeggen ze soms wanneer deze thema's naar voren komen, vinden ze soms ze zijn een beetje te extreem. Parente extremo, ta e angelang que biba den bocas. Het is niet extreem, maar het is de engelen die in je woning wil wonen. Paso wana no po biba caminda, ting exceso que inimigo ta metei, e no tabai. Ja, ze kunnen niet wonen waar de vijand ook is. Het gaat gewoon niet. Ja, especially mes hermano, wij de visa. Cristo e Satanás do portrado in co-partnership, e no tabai. Daarom zegt zuster White, Jezus en Satan kunnen niet werken als het gaat niet. Ze kunnen gewoon niet samenwerken. Correcto. 1 Juan capítulo 2, versículo 1. 1 Johannes 2 vers 1. Ja, vamos a ver que de visa nos. Laten we kijken wat het zegt. Dus nós vamos die prevenção, é hacha na era We hebben het over preventie, over de vijand. Dus nós nunca hanya dolor, nós nunca passa de dolor. We willen gewoon vrede hebben. Juist, que de visa nos. En de visa miu chiquinang, mita skirbi boso, e cosna aqui para boso no. Hasi picar, e se um ende se picar, é de visa nós temos um advogado cerquetata, Jesus Cristo é justo. Ok? Dus, het is kirby e coisa ng aki, é advertência ng Hij aki. schrijft deze dingen, ze zijn waarschuwingen. Juist. Mas uma di kong e no kepa nos peca. Want hij wil niet dat we moeten zondigen. Juist, pero si acaso eso sucede, Maar als wij zondigen, als het gebeurt, juist, ele bisa wak. Boting um advogado cerquetata com Cristo Jesus é we justo. hebben een rechter die bij Jezus is de Juist. Just. Rechtvaardig. de rechtvaardige. Dankjewel. Juist. Que men. Nós juist, dus nós mirando e toch é amor de Deus de 1 Juan 2 versículo 1. En toch de liefde van God in 1 Johannes 1 vers 2 vers 1. Juist, camina picado dentro e Deus está ativar e perdão e reconciliação. Waar de zonde is binnengekomen en Jezus is, Sim, está ativar perdão e hij reconciliação. activeert de zonde en verzoening. Pero o processo de dolor, Maar de proces is pijnlijk. você botinho que passa no altar de sacrifício e candela, me se vou acender, me se queima. Waarom een tikje mas langzaam. Ah, ok. Want ze moeten door bij het vuur. Offering, altar offering, altar de sacrifício. Burning offering. Mijn zoon zegt even opnieuw, zo kan hij me even vertalen met deze. Sim, altar de sacrifício. Avisou aí. Altaar van opoffering. Van offering. Ja, altijd van offering. Ja. Ok, juist. Dus altar de sacrifício é esse dolor. De altaar van offer doet pijn. Dus o sangue da waru derrama inan. Er wordt daar bloed uitgestoten. Wat passa dingen is parte de humilhação. Het gaat in de idee van vernedering. E wat vai sim de novo woord na pia de Cristo. Je moet nu helemaal opnieuw leren bij het voet van God. Ofereciendo oração, estudiando la que Espírito Santo vuelve transformado. Bidden en dat God je daar weer kunnen transformeren. Teora bocana llega back de sua presença de lugar santíssimo. Totdat je loopt
Dat hij begint weer te lopen en komt bij zijn aangezicht. Juist, que men cada vez nos peca e processo de volver repetir de novo. Elke keer als we zondigen, moeten we door deze hele procedure helemaal weer opnieuw. Juist, agora, legami wax me dan e versículo por explicar isso aqui. E wax me dan e versículo que mine e te mostrava clacla, e wat de Hebreu tá? De rat Hebreu 7. Even kijken in het boek van Hebreeuws. E wat que daarbij. Juist, Hebreu dan 6. Versículo 5, 6. Vers 5 en 6. Ele avisa, e curva é bom palavra de Deus, na minha 4 dag. Ele avisa, passou de é caso de tempo agora iluminar, com a palavra, com a curva é dom celestial, e com a participante do Espírito Santo, e com a purba bom palavra de Deus e o poder no dia século que vem. E depois a cai, é impossível para trazer na back na repetimento, como que não a volver crucificar o de Deus para mês e tá poner na vergonha público. Vage? Dus cada vez nos peca, nos tá volver crucificar. Nos te volver crucificar o de Deus. Zijn we God wel aan het kruisen. Bawaken dus ons die volver bij back naar altaar en sacrificio. Dan moeten we weer terug naar de altaar van offer. Ja, pero Dios no quiere que se pasa. Maar God wil niet dat dit moet gebeuren. Tanto como individuo para con él, of entre pareja para con Dios. Zelf tussen de individuen met hem of tussen de stel. Oké, vamos rato back naar matrimonio. Como no se deal con noviazgo. Naar het huwelijksstel. Ja, como no se deal con noviazgo, matrimonio, divorcio y reconciliación. Dat we hebben over scheiding, reconciliatie en scheiding. Reconciliación. En reconciliatie. Verzoening. Verzoening, ja? Ja, juist. Oké, dus toen die nada más sigue poco palabra, ¿no? ¿De Biblia? Juist. Oké, dus we prometo nos firma e contract, e voto matrimonial. Voordat we gaan deze huwelijksakte ondertekenen. Dios que pa prevenir pecono bij malo. God wil dit voorkomen dat het niet verkeerd gaat. Juist, welke hermano vai te explicar ding testimonio para la iglesia. Welke de visa. En de visa, bota puntre bo mes, ta bom pa mayor nas coe pareja sin tener cuenta con el pensamiento nan of sentimento nan die na you hombre of you moe. Is het goed dat de ouders moesten zo een zoon en een dochter selecteren een vriendschap zonder het over te hebben met hun ouders? Gewoon een vraagteken net, hè? Dat is een vraagteken. Oké. Después de visa mita pone e pregunta na boso manera meseta. Ik stel de vraag naar jullie hoe het moet zijn. Si un hombre of un mujer escoge un compañero sin consultar. Als een zoon of een dochter zoek een vriend zonder het te hebben over met hun ouders. Ja. Prome. Eerst, ja. Ja, dat is ora paso sin mister afectar materialmente e felicidad die é maior não se não tem afecção para Yunan. Aqui não, a minha irmã está. Yes. Você pode dizer outra palavra? Ok. Dus ora com passo, dus ora que passo waar tu maar eigenlijk probeert. Wanneer die stap wordt genomen, het affecta de felicidade maior dan daarmee. Dat affect ook de blijdschap ook van de familie of van de ouders. Ja, is in die manier affect of amor van de jongen.
Als ze liefde hebben voor hun kinderen. Ok, lo cual que cita de visa basicamente, Wat deze citaat zegt, que me se consulta como mayor nan, y no scowe pa loco. dat je moet het eerst doorhebben met je ouders en niet zomaar dingen gaan uitkiezen. Ja, is persoon se corre de escritura tambe, Abraham, Isaac, tambe la wa prome. Herinneren wij in het Bijbel dat Abraham ging eerst uitzoeken. Ja, is se corre tambe, persoon eta que seguro, passo you casa com ele, cu ta paz com ele. Ja, hij wilde dat zijn zoon gaat trouwen met iemand die bij hem past. Persoon tu rende ta paz com outro. Niet iedereen past met elkaar. Não tu rende tem o mesmo pensamento, a mesma crença. Niet iedereen heeft hetzelfde gedachte of hetzelfde geloof. Quizás algo que trapa Cristo, outro ene que gewoon que disfrutar, que hace outro co. Misschien wil jij werken voor God, maar die andere wil gewoon wat anders doen. Ja, het biedt een probleem. Dan wordt het een probleem. Ja, dus het is een contrast, hè? Want het is een contrast. En toen is het daarmee, Tegenovergesteld. juist, het tata die Samsung. Daarmee bizele, no ting hopi outro moena que denan, was gewoon net is een Filisteo. Samson heeft van ook gezegd, is er niet genoeg vrouwen hier? Juist. En toen bouwen we bij net zeker Filisteo dan. Waarom ga je precies naar de Filistijnen? Pero no escucha die su mayor nan. Maar die heeft niet naar zijn ouders geluisterd. Waar kent u se mira, het desgracia que uiteindelijk hebben perde su ovo, perde su vida. En doordat ze beslissingen heeft genomen, heeft ze zijn neven en zijn ogen verloren. Pero no se mira si que toch ele haya gracias a Dios. Maar toch heeft hij de genade van God gekregen. Pero consequência nan e no por escape. Maar de consequentie komt hij niet vanaf. Ja, es que men die feliz estaba data de su matrimonio, of que mujer mi yo visa, no. Gelukkig was hij in deze relatie helemaal niet. Juist, correcto. Dus, dat PC é primeiro passo da para prevenir. Daarom de eerste stap is preventie. Juist, escucha, consultar com o maior espiritual. Luister en consulteer eerst met je ouders. Juist. Of também com langs visa, ende também, portanto, não tem maior, pero tu ende espiritual. Of met iemand die spiritueel of geestelijk. Ja, escuta para per verdade e segundo Bijbel e luz de escritura. Voor de waarheid staat en wat de Bijbel zegt. Agora, outro ponto mais, muito importante. Andere punt die heel erg belangrijk is. Logo bij choca we noite. Je zou een beetje gechoqueerd worden vanavond. Ok. Wat estava da com Satanás meeste puxa die orwende por dilante. Weet je dat Satan zelf iemand gaat op jouw pad brengen of duwen? Juist. Ora que saco Deus die trabalho speciaal para você. Wanneer hij weet dat God heeft een bijzondere taak voor jou. E que por vas trobe saque door introduzir persona robês de movida. En wat hij doet, hij brengt iemand die verkeerde persoon in je leven. Hij brengt een verkeerde persoon in je leven. Juist, sowieso é porta parte espiritual mesmo. Het kan zelf lijken spiritueel. Dus o diabo dá de maneira angel de luz. Want de duivel komt ook als een engel van licht. Oké, wakke. Maar wakke. Revisa. Mi a sa que hobe nan diawe não tem suficiente, não tem sentimento de peligro grande com nante danger. Heel van de jongeren deze tijd weten niet de gevaar dat ze in zitten. Oké, revisa waka tem hope de hobe nan que Deus lo a aceitar como trabajador. En zijn heel van deze jeugden God zou bij hun komen als werkers. Dingen diferente ramen aan die su trabalho. In de verschillende afdelingen van het juist, werk. correct. En dan is dat pero, escucha bom, pero.
Pero, Maar, juist, Satanas está intervenindo, oké? Quer maar dizer? Satanas komt ertussen. Juist. E assim está atrapando dentro sua rede, dentro sua net. En zo ga je hem vangen in zijn net. Com não te vira estranho voor die Deus, dus desconhecido para Deus. Dat ze worden onbekend voor Jezus. E impotente dentro sua obra. En impotent in zijn werk. Waar quer dizer que vem zoak, Romanos escuta bom. No, Luister joke. goed, broers en zusters. Waar die ora nós está hobby, nós quer saber, aí que vem zo ikawa, nós quer saber nós sabe melhor conhecendo Ik heb grande. het dit al een keer gezegd. Soms als jeugd denken we dat we beter weten. Dus we zeggen, nou, não sa nada, não tá chapo. Ja, ze weten Ouderwets. niks. Huh? Pero waar que deve ser que Maar kijk wat hier zegt. Ele deve Satanás trajador com hopi talento. Satan is in werken met heel veel talent. E kuta perseverar, que me homem não tá cansa me Romanos tiva. Deze meneer geeft niet op. Ele deve essa compa atrapar esse não com nota alerta. Hij weet hoe hij kan degene in zijn trap vallen die niet alert is. Então, hecho alarmante que tá pouco gente tá logra escapar de sua trampa. Mas é pouco En mesmo. het is een feit dat weinige mensen komen uit deze val. Die kon tá pouco gente escapa. Die kon. Waarom? Het is Dus maar het- een paar mensen. Você deve ser nota mira nenhum peligro. Tá pensando, você não escapa não. Want hun zien niet de gevaar. En die nooit escapa se de conta moest bom, Dus toch? we hoeven niet uit deze val te komen. Ele deve ser e não tá preocupar para seu plano. En we zorgen ook niet van de plannen, van hun plannen. Juist, de waki sa danastasi. En kijk wat hij doet. Eta anima nang papega nang amor na outro. Hij verlangt. Anima. De anima. Sí, o sea, eta juda nang. Juda Hij nang. helpt hen Juist. om Para não postima outro um style, você go? dat hen elkaar mogen liefhebben. Pero waka wo, sin busca sabedoria de Deus, Zonder de wijsheid van God te zoeken. ni dias nang quella manda para advertir, Hier voor degene die hij heeft gestuurd om hem te waarschuwen. reprender e aconselhar. Die hun, reprender. Juist. Om hun te, Berispen. alsjeblieft, Berispen. beristen. Juist. Berispen. Berispen. Ja. Is hij Hermana weer? Ja. Oké. Dank je Hermana. Juist. E aconselhar. En advies geven. Juist. Nang te sinti na mes, dus se hobe nang sinti na mes, De jeugd voelen zich suficiente e lo no soportar controle. Cara suficientemente bom, não sabe Ze como. voelen zich goed dat ze geen controle hebben. Ja, je não pode suportar, não, assim, não, want um rato, não, Ze não, que kunnen tem niet, agora. maar dit wel of dat niet, dat kunnen ze niet tegen. Ja, e vlinders in de buik, testi mami, ela regalamos um Hij houdt kiko, van mij en ik van hem. ela com um basket robin para mim. Dus hij heeft een basketbal voor me gekocht. Ja, ela moet je wel com um camisa novo para mim, bem missa com Een ele. mooie shirt voor die jongen gekocht. Tá? Que men die effecto, tá anima nang. Die aspect geven moed. Pero tu trampa eta. Maar het is een val. So e trampa e una vez que hanhavo de gemenele visa, pouco Eén te keer dat je in sale. deze val komt, het is moeilijk om eruit te komen. Ja, is het un spinnenweb. Is dat un spinnenweb. Het is een spinnenweb. En er is ik visa, oh, het is een muchamba na jong. Hoe ben Jongens, Juist. Aris jonge we, jongens, juist. Aris we verdade e a core bom por temporada. ze hebben de waarheid gekregen en ze rennen voor een hele korte tijd. Pero Satanás apone su maldad nang rondi nang ding affiliation nang. Maar God heeft hun slechte dingen rondom hun gezet. Nee, Satanás. Ja, Satan heeft zijn Ja. slechte dingen rondom hun gezet. Juist.
Tem affiliation dan. Attachments. Attachments. Juist. Is er bindings. Juist. Attachments. Juist. Imprudente in matrimonio dan pobre. In een hecht. Juist, algo assim, juist. Ja. Imprudente in matrimonio dan pobre. Poor marriages. En nodig hebben ze een zwakke huwelijk. Juist. Ela mira que essa aqui lotava em maneira mais exitoso. Escute bom? Hij zag dat dit was de zwakste manier. Hij estava de maneira mais exitoso. Oh, meer Ja, zeker. Succesvolle manier. Succesvolle. Juist, que é por usa of a usa para atrair não for die caminho de santidade. Dat hij kan gebruiken om hun uit de weg van heiligheid te komen. Juist, que me wak. Maar mira die kon, luma tiora no sono para que tu com a mim mes, no, a para que tu com a viola. Soms blijven we niet hierin stoppen, maar dat gaat voor mij ook. Juist, niet te pergunta sa nada je kon aqui. Ik wist ook niks van deze dingen. Que me amino tava da sa mes com muito chiquique dat wak no so sa to hopi matrimonio ting. Que tem inimigo a introduzir, een bindi Dios. Er zijn heel veel huwelijken en dit komt gewoon van de vijand. Ja, is que wat mirei na tempo não tava da bom da canas met tap helemaal chiquique com ele dus comina. Pare obra gewoon. Deze mensen waren goed samen met elkaar, maar plotseling zie je dat het helemaal verkeerd gaat. Ze zijn nu uit elkaar. Sim. Oké, dus vamos mirar seriedade met humana de assunto. Om te zien de serieuze van deze situatie. Oké, dus que Deus quer se trove e que pone e hache na e raiz. Wat we doen, hij wil de bijl zetten bij het wortel. A trove die comba zo e não quepa nos passo dolor. Want hij wil niet dat we pijn moeten lijden. Oké, agora. Outro coisa que nós temos que prevenir. Andere dingen die we moeten voorkomen. Timbe wat en jabo com damas of caballeros. Soms krijg je met een jongen of een meisje. Dan zien we wat, juist, dan zien we wat novela, series. Er zitten novela's en series te kijken. Zowel de boekje of naar televisie. In de boek of via televisie, soap opera. En toch, por ejemplo, een dame te namorada die acteur die telenovela is. Of die serie. Ik ben verliefd door die acteur van die soap serie. En toen imagineer ik esposo que bij haar is, meser acto maniera is een telenovela is. En ze denkt dat met degene met wie ze gaat trouwen moet acteren net als die jongen of die man van die soap opera. Juist, dus het vormt een esposo of citayambo, een esposa imaginario. Dus ze vormt in haar hoofd een imaginario. Niet yes. over die man in haar hoofd. Die heeft gezien op de soap opera. Ja, zelf is ooit denkbeeldig via Linda. Denkbeeldig, dank u wel, Mr. Violina. Juist. Que me en não existir, tava de trair. Dus dat bestaat niet, jij hebt het zelf gemaakt. Ja, is gewoon een película of serie of novela, een comedie daar, not a real. Film of serie, het is gewoon een comedy, het is niet echt. Juist, actoren en dat. Ze zijn allemaal acteurs. Pero vida real tu een ander assunto. Maar de realiteit in het leven is heel wat anders. Que de outra palavra, os cinco corta e novela nem cap nanki daarvoor, serie nan cap nanki daarvoor. We moeten van al deze novelas en series gewoon afkappen. Vanaf komen. En toen zagen we wat trove viola. Steven, het trove wat dat ze komen maar smal. Steven, kijk wat je aan het doen bent. Juist. Porque we samen ook een nieuwe serie. Romantico, me pode imaginar wakker. Ai não, se você não vai ouvir. Van romantisme moeten kijken. Ai não. Hoop je nou, ai não, dat is de vida christian lá van. Dan is het christelijke leven heel erg saai. En dat saai. Porque nós está zitten kap e cos na raiz.
Wat we doen, we kappen de dingen bij de wortel. Ahora no pondrá Steven, pero ta abo su idea kagita. Steven, is dit jouw idee? Lago nos licença ta mi idea ta. We gaan het even kijken of het mijn idee is. Testemunho para a igreja toma 2. Customer to the church, number 2. Ok. Algum gente não está satisfeito com a vida casar. Sommige mensen zijn niet satisfecho. Niet tevreden met een huwelijke relatie. Corabom, tá é profeta, é mensageira de Deus te visa, não te Steven. Kijk, het is de profeet die dit aan het zeggen is. A vida diz leça. E te Ik visa, ben alleen maar aan het lezen. não tem suficiente romance dentro é persona te visa. Er is niet genoeg romanticisme erin. E te visa leçamento de novela. Lezen van soap operas. Ok, corabom, de tempo dat die Netflix, Hulu, Toen die tijd Cultura é outra konai. maar was Netflix, Hulu, Videoland, Videoland, ok? Que outra da Sky Showtime, Sky Showtime. HBO. Toen die tijd hadden ze Não die- dat ding. Dus dat Nee. boekje dat ding. Ok. In die tijd hadden ze alleen maar boeken. Dus dan wag je nog staan anja die Netflix na je. En we zetten Netflix nu erbij. Ok. A pervertir tur é bom sentido. Kunan tava dat ding. Perverted. Juist. Dus de outra palavra também de buscar. Ela ganha mente de gente. Dus wat dit heeft gedaan, dit heeft helemaal de gedachten van de mensen verpest. Se você willen criar esposo of esposa imaginário de mente. Wanneer ze iemand gecreëerd in haar hoofd die niet echt is. Juist. En dan is dat een viva de mundo imaginário. Imaginário. Ze wonen in een Imaginary world. imaginary. Denkbeeldige Juist. wereld. Juist. Oké, dank je, Herman. Juist. Nan Denk- imaginação tá cria esposo panamês. Hun imagine. Ay, ¿de qué palabra puedo visualizar? Denkbeeldig. Imaginación, imaginación. Juist. Juist. Is hij. Het is ook denkbeelden. Ja. Hij cria esposo panamês. Creëert iets voor zichzelf. Juist. Maneira tá Voor hunzelf. Juist. Maneira tá existir solamente den romance que nós está aí, den novela não. Die alleen maar bestaat in de novelas of in Juist. de soap operas. Que men die esposa da verwacht que ora que o esposo chega foi trabalho. Dus de vrouw verwacht dat wanneer haar man thuis komt. A mim diz pechere coisa para compreender. We gaan er even uitbeelden. Juist. Que men die esposa da ba, seu sapato da ba bom para mim, voor de auto. De man, alsjeblieft. E sapato da sali para mim voor de auto. De Sophia. schotel is uit de auto. As esposa da sali slow assim, você Dan como? komt hij langzaam naar buiten. Com seu candal, barba feita, com coto le douche. Met zijn mooie baard, het ruikt lekker. Camera com um shot de cerca assim, slow. En de camera gaat langzaam mee. Gente blanco. Weet je hoe het anders? Ja, isso sim, despegar uma de brecha, dashi, da base, assim aqui. Een dagsboy zet. Ja, isso sim, né, men. Um style assim, ja, esposa da máquina, acaba com uma de baf de Ja, op auto. deze manier beeldt de vrouw dit allemaal in haar gedachten. 35, we zeggen, quando vamos ter? 5 sheng, vira passa 7 euro gewoon meneer na doen passen. Hoeveel wil je? 500? Doen nou 7 euro gewoon meneer na doen passen. Gewoon 700 euro. Novela. Zo'n novela, soap opera. De reale, om de baas sloven de auto, de bate bapen zo cansata. Hij komt gewoon ruw de auto uit, hij is gewoon moe. Je kan sabi porta binte, ja, weer wat tombang cansata. Van binnen, hij gooit gewoon zijn sleutels aan tafel. Que me om de baas slow show, com kiko, candal, cabelo, no curly, entende con aí de realidade. Nee, hij komt niet met al deze dingen met haren voor krullen en die dingen, nee. Juist. Que me die pensei, o pensamento de novela aí.
Daarom de gedachte van soap operas. Dat hier bij hoopie in de eigen laat finamina disgusta de een kasames. Brengt heel veel mensen die ze hebben gewoon. Juist, disgusta. Juist, disgusting. Waki hermano vai a seguir pisa. Me conoce un cantidad de gente mujer. ¿Cuánto? ¿Dos? ¿Tres? Vrouwen zijn walging van hun mannen. Ik ken heel veel vrouwen, of mannen, zei je nog? Nou, vrouwen. Vrouwen, ja? Juist. Que pensa que un matrimonio estaba una desgracia. Die dachten dat hun huwelijk was een... Desgracia, een misfortune. Dat was niet goed uiteindelijk. Ja. Dat hun huwelijk was niet goed. Juist. Nang lezen die kom. We zullen lezen novellen te horen nang imaginatie abiramalu. Want ze hebben gelezen van die soap opera dat hun gedachten zelf is slecht geworden. In anta biba de un mundo con una mes a crea. En ze wonen in een wereld die hun zelf hebben gecreëerd. Dus mira com peligroso. Pensei Salomon te bisa. Zie hoe gevaarlijk, daarom zegt Solomon. Cuida mente mais que turcos que botina na mundo. Bewaak je hersenen boven alles. En wat die mensen bisa, nós não há série, nós não há novela. Want we kijken niet naar series en we kijken niet naar novelas. Maar als we zo bij Facebook scrollen, também nós mira. Maar we gaan op Facebook en we scrollen naar beneden. Ja, als we scrollen, nós mira, ai je wakong is een bij, wakong zo casar regale een passage bij Dubai. Kijk hoe een vrouw heeft haar een ticket gekregen om naar Dubai te gaan. En toen Mika zat te bingo een Flor die Albertijn van die onbinding. Mijn vrouw brengt mij gewoon, mijn man brengt mij gewoon een bloem van Albertijn. Van 1,25. Van €1,25. Camine zongen, ja, zitten Dubai met portret, selfies, saka. We naar Dubai gaan en maken selfies. Juist, en toen kon hij ons que waken tambe. Eta ibanos na kibre die 5 mandamentos. Het brengt ons om de 5e gebod. Juist, 5 mandamentos não. Ik heb mij eens moeten weten, no kudisha. Een broer de outro. Ik heb het een beetje door elkaar hier gebracht. Die een van de geboden aanbreekt. Juist. Oké, laten we rapidamente. De visa. Majorna lo meester kima e historie aan die novellen aankijken. Ouders moesten deze boeken gewoon verbranden. Oren aan driente kaasnan. Wanneer die deze boeken in hun huis komen. Elot een misericordia pa emuchenan. Het zou een genade zijn voor de kinderen. So, ora bo encourajar lesamento die boeken na aki. Wanneer deze kinderen deze boeken lezen. Het is een encantamento na primeiro lugar. Het is net als een enchant. Juist. Enchantment. Yes. Pero que está así? Está confundir y venena en mente. Wat het doet, het vergiftigt de gedachten. Juist. Betoveren. Het betoveren de hersenen van de kinderen. Juist. Nos mira ave quanto trampa inimigo tem botar para botar família gewoon bij malu. Hoeveel vallen de vijand heeft omdat deze familie falen. Juist. En dat is een maior na minha mira que se você não há interesse ter onde você junam. Ouders, ik zie dat als jullie geen interesse terno die você junam. De eternal interest. Eternal. Eeuwige. De eeuwige interesse van jullie kinderen. Seguro não lo vai perder door die vossa negligência. Zeker zou ze verloren gaan door jullie niet aan het opletten. En de wakke parte maar cruel. En kijk, het moeilijkste gedeelte. E a possibilidade que é maior não infiel, mesmo lo tá salvar, lo tá mais chique. En de possibilidade que é maior dan infiel. Mogelijkheid. En de mogelijkheid van de ouders die unfaithful. Die ongelovig. Ongelovig zijn.
Ongeloven niet, hoe is dat? Ontrouw. Dus. Ontrouw, juist, dat ik ooit. Ontrouw zijn. Ja? Ja, meest lota salba, lot een chance maar chiki. De gereed zijn is heel klein. Juist. Oké, dus we zeggen trobe, nos misse bijna raiz. Kape ko even Het chiki. is belangrijk dat we naar de wortel moeten gaan. Juist, kape vena, no lage you crazy de Want daar koizen. moeten we het afkappen. Pas hoor, bij casa maar janjoske, problema. Maar wanneer je morgen kan trouwen. Juist. Oké, então, outra coisa também tá. Você vai papel algum pira com a noite. We gaan een paar kleine dingen erover hebben. Essa aqui me diz bote, você não pode dizer les, sabe o screenshot les. We kunnen gewoon een screenshot maken of dan kan je het straks lezen. Juist. Pessoal, aqui nada você sabe que eigenlijk qua diabo de controlamento na general jovem, hè? Dat Satan wil gewoon de hersenen van de kinderen controleren. Juist. Então, die mês, hoop je diabo tá aí muito homem, dan chiquito, junto com muito bem, dan chiqui, tá cana bij bem, corre bij bem. Kleine jongens en kleine meisjes Juist. Het is maior não tem controle, toezicht dan. samenlopen en de ouders hebben geen toezicht op deze kinderen. Juist, en dat kita passa dan dat drie en dat in certo relatie foi trempant. 5 anos klaar. En ze beginnen met een soort relatie heel erg jong. Juist. Oké, então, pensei, hermano vai seguir visa, que o diabo a paralisar a mente die maior não, paralisar não. Dus God heeft de gedachten van de ouders geparalyseerd. Juist, pessoal, kita passa, wat me op via é maior te sinta, de igreja, por exemplo, of um Soms zie je caminho. ouders in de kerk aan het zitten. Então, eu por exemplo, te sinta até para trás da igreja. En de dochter zit helemaal achterin de kerk. Bani muito homem de sua idade. Naast een jongen die haar eigen leeftijd heeft. Pero é maior não sabe o que está passando atrás, o que está conversação. Weet niet wat er allemaal gaande is daarachter. Ze weten niet wat ze erover zijn aan het praten. Correto, você está qualquer hermano vai te explicar aqui não. Dat is wat ze Whites willen hier aan het uitleggen. Caminho inimigo se está preparando terreno. Vijand is wel zijn grond aan het voorbereiden. Para baixa é homem que vai verder dat jong. En deze hopen om jeugd te laten falen vanaf hun jonge leeftijd. Lá me diz essa, é pide que sim. É de bisa, dia mais, não tá se desculpa para não cana, dus não só, não, para vai cana só. Não se desculpa. Sim, dus dan ben ik excuus. Oh, ze hebben excuus om alleen naar huis te gaan, dat is wat u zegt? Juist, moet je homem, moet je ver. Dan kan wij in een lugar secreto, solitario. Ze gaan naar een afgelegen plek. En toen inanan, juist, en toen inanan 5 en maior dan sa. En daar zonder dat de ouders het weten. Toen lo algo na tinguasi na sia. Alles wat ze moeten doen, doen ze. Dus de visa nangta imita hende homer ien imuwe die edat avanza. En wat ze doen, ze zijn de volwassene mensen aan het imiteren. Ja, ik zeg, je moet je naam zeggen, waak nang. Daarom moeten we gewoon deze kinderen kijken. Juist. En dan hebben we een service apart, hè? Dus hende grande kinang, mucha je banda. We hebben verschillende diensten, de jongens aan één kant en de jongens aan de andere kant. Maar boy, moet je dan die andes was. Deze kinderen nu zijn niet de kinderen van vroeger. Dan de sabi. Ze zijn slim. Nee, we zijn waak naar bong, hermano, wij de visa. Je moet goed op deze kinderen kijken. Oké, agora. Nós vamos com outro pira de prevenção. We gaan een andere deel van waarschuwing. Oké, je pira dan tá, nós só chega tendo o bebê, de Bijbel de visa, sunchi santo. De Bijbel gehoord? Aí poder ir escrever. Prometo Licença 5:16. Saluda todo ser humano com sunchi santo. Er staat in de Bijbel, we moeten iedereen groeten met een zoen. Ja, holy kiss. Een heilige zoen. Juist. En wij pergunta dat qual zoen de heilig? Welke zoen is nu heilig? Zo, a mim pode me heilig. Ik kan het heilig noemen. Pero mi intenção por outra coisa. Maar mijn intentie is helemaal wat anders. Wat de tempo que nós vivemos, me te é preferível comida na igreja com man. Waar we nu wonen is beter om te groeten met de hand. Juist. Saludar com man, de maneira mais safe.
Teno horen como que doen otro. Un braço die banda. Dat je iemand wil omhelzen aan de zijkant. Juist, wat te evitar, wat te poner raiz, e haatje naar je raiz. Om te voorkomen, je zet de bijl bij je wortel. Juist, mas wako naman vai também tá amplia riba je. Kijk wat ook zuster White zegt. É de vista, né, wako? É de vista, é sunchi na bocara num tempo e um lugar inadequado. Een zoen op je wang heeft is niet Na tempo e lugar inadequado. Hij pone in is inglês. op een plek die niet moet zijn. Ongepast. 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 Dank je, hermano. Juist, é de vista, abo, lo mestre babu na rechazar e emissário de Satanás com desgosto. Het moest je brengen om te weigeren. Juist, zo lang is het emissário de Satanás. Het is te weigeren de Emissary of Satan. emissary. Juist. De helper van Satan, laten we zeggen. Sim, vamos ser rechazar. Ja. We moeten hem weigeren. Oké, lá impõe assim, anin, Laten we even zo zeggen. Op een wak, andere manier. anin, gente de mesmo sexo tem hora. Zelf niet eens degene van dezelfde seks. Ja, as pessoas têm hora, bom, saco e Dezelfde slag. um saco e realmente sexo que é também assim. Want je bent niet zeker of die persoon dus de echte, Juist. of die de echte persoon is dat hij zegt dat hij is. Ja, als we zo portar, ik lang bisa, wat ik pensa safe aan doen, maar moet met een Of bracelet misschien gewoon, denk je dat het zo is, sem saco é dama com gosto, mulher, bem coconê. zonder te weten dat is een vrouw die van vrouw houden. Of vice-versa, homem que tá Of gostando. vice versa. En of een man die van man houden. Wat we zeggen, Steven Theorie, não tinha amor, mas conosco um braço sunchi. Want hij zegt, Steven, dan is er geen meer liefde. Eu visava Je o kan niet man, onmelking toegeven eu meer. visava o man die experiência, die como Je kan niet afzet a zeggen, Cristo, ervaring. die afzet a Toen ik Cristo, deze heeft geaccepteerd, young de iglesia, heel jong in de kerk, die bijna met het in barba, cara limpi. ik had het Ja, é verdade, met het in barba aí, dan. Ik was nog heel jong. Ja, is então, kita passa, mas bem topa de iglesia um brother. Ik kom mijn broeder tegen in de kerk. Agora, é mais lief me come. Hij is heel erg lief met mij. Pero, met de wakis, met de bisse brother, het is estranho, Hij is een beetje vreemd. ja, is então, tem beter vir comida, ei, Steve, essa mancha come. Die weer heel goed. De bisse na brother, que é estranho. Nee, deze broer is vreemd. Pero, basta met doen é benefício de dúvida, você portar seu style de zine. Misschien is het gewoon zijn manier van zijnde. Ja, is per um bia. Ela bing, ela nam um braça. Toen op een keer kwam hij, geeft me een omhelzing. Me dá sentate para trás na igreja com pari Ik zat brother, helemaal achter in de kerk. pari romang também jovem. Een paar broeders die ook jong waren. Net Dus als uma Mirella sac para doen aan sunchi, maar sac me cabe. toen zij kwam, zo heeft het me geleid. Eu era sunchi me na minha frente. Toen is hij zo gekomen op mijn voorhoofd. Ja, mas sinti real gewoon, maar sério. Gewoon zo door mij liggen. Tem outro brother na começar a ritrana. Eu ia via que me tá curi lá começando só com ele. Yes, pero aqui tá passa. Redden gewoon weg. Juist. En aqui tá passa, e depois ele vive também come na sua casa. Maar na een keer kwam hij, heeft mij uitgenodigd thuis bij hem te komen Met de eten. bula pipa pe. Ik probeer altijd afwijken. Dus eu me amo só para a igreja, digo me tá pau, me tá noite, me digo não, me tem brother, de bij bami. Oh, toen ging hij naar de kerk in de avond en zeg ik ben met hij. Hij zegt nee, ik heb een broeder die mij hij brengt me naar huis. Sim, mas eu me ainda vai com ele, mas dá-me uma gua paralisar me também, oh. Dus, wauw, kijk kon ik, juist, wauw, kon ik het real, que é brother de verdade, het tava tá coi. Verdade. Dus hij was dat zelf. De pessoa não tá aí que me man, me tá um ticket atrás do ne man. Dus wanneer hij naar mij toe komt, ik geef hem een hand, maar met afstand. Ja, is nou com die braça com de não, Niks olha, aan mas coi. omhelzingen.
Ja, is pas maar die kon wak, bono sa king te king romaten. Want je weet niet wie is wie. No, wanneer tien dat drie en dan converteren in de kota denang. Er zijn mensen die binnen de kerk is gekomen, maar ze zijn niet helemaal bekeerd. Ja, is que men die is zonder die saluda con sunchi santo ei. Deze van groeten met een heilige zoen. Dus tingo wake hopi bom. Je moet goed uitkijken. Dus wake hermano vai sige bisa kenan. Kijk wat is de E wijze. devisa é saludo santo mencionar de evangelho de Jesus Cristo. De heilige groeten die Mencionar de evangelho de Jesus staat Cristo. over in het boek van Jezus Christus. Door die apóstolo Pablo, como você acabou de Door de dizer, apostel Paulus. me se guardo considerar. Ok? Me se guardo considerar. Die het para considerar. Consider it. Zie. Consider. Beschouwen. Juist, dat is Beschouwen. Juist, me se guardo considerar sempre de su carácter verdadeiro. We moeten beschouwen in de ware karakter. Het is een sunchi santo. Hij zegt een heilige zoon. Awak. Orbo wa de escritura, wat je gemir un sunchi santo entre un hombre y mujer, entre un hombre y mujer. Van een man en een vrouw. Sempre we mira, wat er gewoon laten we zeggen, wat een jabo gedoos romanen, Jacob hoe is zo. Jacob, laten we hebben Jacob en Esau. Juist. Juist. Isaac ku Jacob. Isaac en Jacob. E tata e ju prodigo. De vader en de prodigal son. Toer tava ta passo después un rato con een top otro back. Después un rato die... Omdat ze een lange tijd elkaar hebben niet gezien. Juist. En teorie, nang dos abrace doen otro sunchi, no? En toen gingen ze elkaar helsen en een zoen geven. Sunchi santo. Een heilige zoen. No, es un di Romana la nos van conta, canta saludaturende, in nome di Jesus. Gaan zingen, iedereen groeten. Tur sabat, brasa sunchi. En omhelzen en zoenen geven? Nee. No, hake de visa. Nee. Ser considerado como un señal de compañerismo. Ser considerado como un señal de compañerismo. We moeten considereren over een teken van samen, kiko, nee. Samenschap of zo. Samenschap? Ja. Broederschap. Ja, is dat ook wel. Casi vida tia. Pa amigo ng Christian, oran aan tabay. Voor christelijke vrienden wanneer ze vertrekken. E oran aan topa outros, escucha bom. Después de una separación de Simán Nan of Luna Nan. Wanneer ze elkaar weer tegenkomen van maanden of weken. Ja, is in de visa hombre y mujer aquí dan. Het zegt niet over man en vrouw hier. Oké? En de visa así na mes entre el humano y amigo dan Christian. Tussen de broeders en christelijke. Ta hora dat een separatie die Simán Nan of Luna Nan como bin top otro back. Wanneer ze hebben elkaar een lange tijd elkaar niet gezien, van maanden en weken. Ja, is gemeente zonder die saluda toerende, de naam van Jezus Kusunchi Santo. Ik van groeten iedereen in de naam van Jezus. Kusunchi Santo. Met de heilige zoon. Oké, dus die konus die impone e haatje na e raiz. Want we moeten de bijl bij het wortel brengen. Dus de bisa saludature romano Kusunchi Santo, pero de mesmo capítulo, het bisa. In diezelfde tekst. Abstener de toer soorten die maldad. We moeten proberen van alle kwaad te vermijden. Juist, oké? Que men die Dios que preveni e coi wag, nos attende historia na mi romano. We hebben verhalen gehoord, broers en zusters. Caminda, brother cu hermana, brasa, sunchi. Waar brothers en zusters elkaar omhelzen en E zoenen. depois e cobin para ter na fornicação. En toen is gekomen bij Fornication, zo. Sei se me sabe que é isso.
Overspel. Overspel. Juist. Oké, ten allebei para. Of, Maar is het wel gekomen. juist. Of porta e brother te probe, tjai momenten, dat doen heel zoentje, dus weet het prima tiki maar, dus het tap doen heel zoentje. Een kussen geven en misschien de vrouw weer gaan omhelzen. En de heer kijk Joost de Visa, kap ermee, vet in pang. Kap ermee. We moeten de dingen kappen vanaf het begin. Juist, amor. Nós também cana para nós por te querer se romanda permitir. Éxodo 25:8. We gaan even kijken naar Exodus 20 vers 8. Se agora o título da visa nos perdonar e ilumidar. Nós não chega na ainda, você vai chegar. Vergeven en vergeten. Ok. Kiko Deus está aqui para Moisés tra. Wat wilde God dat Mozes moet zijn? Éxodo 25, versículo 8. Exodus 20 vers 8. E da visa ilaga nantra un santuario para mim. 25:8. Oh, 29 8. No, 25:8. Oh, Exodus 25 8. Juist. En Ja? dat is juist. En dat is laga nantra un santuario para mim porque de viva, Een heiligdom maken voor mij. para Deus porque de viva me dinang. Dat Jezus tussen hen kunnen wonen. So carabon, é que reconciliarnos back com ele. Hij wil met hun weer verzoenen. Dat Juist. wij met hem weer verzoenen. Correto. Dus un santuario tan necesario para ese tu lugar. Een heiligdom is belangrijk dat dat kunnen Para ese tu lugar. Om dat plaats te kunnen nemen. dat dat kan plaatsvinden. Ja, Oké. dat is. Awo Moisés mesra trae santuario, toch? Mozes moest de heiligdom maken, toch? Ok, pero promete que la trae santuario, ¿qué te tengo así? Voordat hij de heiligdom heeft gemaakt, wat moest hij doen? Versículo 9 de Duna, no se contexto de Vers Éxodo 9 zet het 25. duidelijk. Esto visaba conforme todo lo que me bai mostrava. Volgens alles dat ik je ga vertonen, Maneira e diseño de tabernáculo e e diseño de todo su artículo onde uso. met het ontwerp van de tabernakel en het ontwerp van al wat al Juist. zijn voorwerpen zo moeten As- maken. Correcto, assim não vamos trazer. Que me de outra palavra, Zo moet het maken. que me de outra palavra, Moisés me será contemplar o santuário. Mozes moest contempleren het heiligdom. Contemplar a forma com Deus também salva e reconciliar com ele. Hij moest contempleren het vorm hoe God gaat zijn volk redden. Ah, portão, e me será cinta dentro do coração. De vergevenis moest in zijn hart zitten. De outra palavra, me será contemplar esse lugar secreto, caminho Deus da viva. Hij moet contempleren de heilige plek waar Jezus woont. Olha como bonito, hermano, vai te visa. Estava arriba um cero junto com Deus, Moisés, a mire plan. Ribe cero. Het was op het heuvel waar God, Jezus heeft deze plan gezien. Não. Deus, junto com Deus, Moisés, a mire plan. Oh, het was samen met God dat Mozes heeft de plan gezien. De edifício maravilhoso é aquela que abira o lugar de viva de sua glória. En deze mooie gebouw Juist. die heeft gebouwd in zijn glorie. Então, ele visa ding um lugar secreto de comunhão. In deze heilige plek van communie, Nós, Meester, contemplar seu ideal glorioso para a humanidade. wij moeten contempleren zijn ideale glorie. Que me menco com Moisés, menco com Moisés assim, we nós também temos assim. Net als Mozes heeft gedaan, wij moeten het ook doen. Você diz assina nos lo por forma. Olha o. En zo kunnen we vormen Nos carácter de tal maneira que sua promessa lo queda cumplida em nós. zo'n manier die zo in ons cumpre. worden. Juist, welke tekst hoor? 2 Coríntios 6:6. 2 Korinthe 6:16. Itu bisa lomi biba dinang. Wah, que bonito hoor. Bij deze tekst. Ilo- In hun wonen. Ilomi kana dinang. En ik zou in hun wonen. Ilomita nang Dios.
En ik zou hun God y zijn. nan lota mi pueblo. En hun zou mijn volk zijn. Que me de outra palavra, dori contemplar e obra aqui, e Cristo de lograr glorioso aqui. En te contempleren Jezus in deze heilige plek. Juist, ribe base individual of como esposo y esposa. In de individuele plek als man en vrouw. Dios pobin baja biba de nos cas. God kan komen wonen in onze huizen. Juist, zo ook. Kora bom, dus het toque ziet ik kan met de jis passelie den je. We hebben dit citaat al erover gehad, maar ik ga even snel erover. Pues eu te viso e coração de comunidade de igreja de nação tá e cas. De community. E coração, juist. E coração. Ben maar broeder Steven. E coração de comunidade, community. De kerk. Van de kerk is in. De comunidade para mim. De kern van de... Maatschappij of gemeenschap. Juist, juist. Maatschappij. De kern van de gemeenschap, ja. Juist. Die iglesia. En de kerk. E die nação. En van de natie. Tá e cas. Is het woning. Juist, que men de outra palavra. Ora com e cas. Dios te biba ding e cas. Wanneer God in de woning woont. E pareja of e individu abai beseru com Dios. De stel of de individu gaat op het heuvel met God. Seru dan representa oração. De heuvel betekent gebed. Dus ora na baiding oração e contemplar Cristo. Wanneer ze gaan in gebed om God te contempleren. Nos te acorda ora com Moisés a contemplar Deus e ver o que passa. Toen Mozes heeft God gezien op het berg. Herinner jullie wat was er gebeurd? Ora la baba su cara a wordo, su cara começa a brilhar. Nee, terug van de heuvel is gekomen, was zijn gezicht helemaal opgelicht. Dus de andere palavra é gente na amire glória de Deus e manifestar através de Moisés. De mensen zagen de glorie van God. Nanga tapa Moisés, bise tapa bo cara. En ze zeiden tegen Mozes, moet je gezicht even dekken. Kamen die kon Moisés abai tava da ding e camine propiciatorio ta. E mercy seat. Want Mozes was in de mercy seat. The heilige, most holy place. In de heilige. Juist. Plek. En tot doorko ik denk ik glorie de Dios te is Shekinah glory. En doordat de glorie van God daar wordt, de Shekinah glory. Sowieso eta lang wie se goi. Eta lang wie se no staan beta hanje se. Dan zouden wij dat ook krijgen. En tot denos bieden aan ons começa a manifestar a luz de Dios também. In onze leven zouden we ook beginnen te manifesteren de glorie van God. Você deve ser laga vossa luz não brilha. Boa que? Dan zegt laat jullie lichten schijnen. Ja, is que men die revelação de soortje também deve ser nós. Openbaring 18. Também deve ser nós, Senhor, ei. Juist. Versículo 1. Vers 1. Escutera de waar iluminar com sua glória. Sua glória. De grond wordt verschijnt door zijn glorie. Ja, dus através de nos bieden como indivíduo of como matrimônio. Of als een stel. Dios su gloria me se wordt iluminar. God zijn glorie moet geïllumineerd worden. Que mensen in nota bezig te iluminando. Als er geen verlichting is. En toen is er een probleem. Dan is er een probleem. Paso eu identificar que nós não chega do lugar santíssimo ainda. Dat betekent dat we zijn nog niet bij de heilige gekomen. Nós não chega caminho Moisés chega para pôr sua cara para brilhar. We zijn niet gekomen waar Mozes is gekomen dat onze gezicht moet ook verschijnen. Ja, is sendo que Deus está guarda-nos para topa com nós tem um lugar santíssimo. Terwijl God ons wacht om hem daar te ontmoeten in de heilige heilige. Diz no tele Éxodo 25, versículo 22. Exodus 22. 25. 25, 22. Juist. Hebreeën 10, 19. Hebreeën 10, vers 9. Juist. Vamos disponer even screen. Het is having therefore, brethren, boldness to enter into
the holiest, Santísimo. Mire? Oké. Dus die den Dios que topa nos, den lugar Santísimo. Daarin ons ontmoeten. Vamos, é família, tá, um mais acerca caminho de Deus que traz. Want de familie is het dichtste bij waar God wil werken. Com qualquer outra coisa ribatera, é de visão de menos de Met filho. elke andere dingen hier op aarde. É estava tudo desenhado para uma bendição para a humanidade. Het was gemaakt als een zegenen voor de mensen, voor de mensdom. E é uma bendição todo caminho que a aliança de matrimônio está sendo firmar com inteligência. En het is overal waar de Alianza. Ja, is plat. Verbond. Waar Verbond. de verbond is in het huwelijk. Juist. Den temor de Deus. Timor. Vrees. In het Ja. vrees van God. Juist. Dank, hermano. Juist, tremendo. A considerar, ok, e com consideração de bipa é responsabilidade que a aliança te será com ele. 3 segundos. En dit is wat de, maka bilibili palabra. Verbond. Het verbond heeft te maken. Juist, que men nos te Met mire, het, mano. vrees van God. Juist, que men die na nos te mire é importância wat die assunto virou. Hier zien we de belangrijk van deze situatie. Agora, nós também chegamos na fase final. Ook. So, nós Nu temos gaan we bij. naar de laatste punt. We moeten Oké, afronden. Deus te verwacht ook para Ami e Abba de Kiko. God verwacht dat jij en ik voor wat? Santo, equipe nosso santo, Hij wil dat we heilig moeten zijn. 1 Pedro dan 1:5, 1 Petrus 1:15, Mateus 5:48, Matthäus 5, 48. E tu visa, pensei, você me está perfeito, mesmo como você tata, daarom moeten jullie perfect zijn, net als jullie vader. de cielo está perfeito. En de hemel is perfect. Agora, vou pondre me Steven, pero como está perfeito? Nu vraag je Steven, hoe kan ik perfect zijn? Ok, sendo que Ami e minha esposa, of esposo, todos dois zijn imperfeito. Wetende dat ik en mijn man, we zijn beide imperfect. Ja, is met bij diz, met ja met de boel pida we noite. Depois Dan eu me stukje toche. overslaan, maar dus, daarna gaan we erover. Dus om que ser 5 pida final. Dus met ingo We bula. niet sluiten zonder deze stuk te nemen. Ja, is met bij bula Levitico. Ok, 23. Leviticus 23 even overslaan. Ja, escuta, hoop importante, pero outra parte também importante. Maar de andere deel is ook belangrijk. Wak, hermano, aí de bis. Kijk wat zei ik zo. Early writings, wak de bisa. E cas me se tatulo que e palavra ta encerrar. Het woord moet zijn alles wat het woord Het zegt. zegt. Juist. En toen de bisa wo, e me se un paradijs chiquito ribatera. Het moet een hemel zijn op aarde. Un lugar que mira te cultivar e afeccionan en vez de repriminan. Een plek waar gevoelens En- cultiveerd worden. Sí, en vez de repriminan. Ik ben, juist. Algo así. Outra palavra. Ok, não pode ser em inglês, senhora. Nossa felicidade está dependendo da cultivação aqui de amor, simpatia e cortesia verdadeira para o outro. It should be a little heaven upon earth, a place where the affection are cultivated instead of being studiously repressed. Our happiness depends upon this cultivation of love, sympathy, and a true courtesy to one another. Ja, es que men, Dios que para nos casta cielo chiquito. ¿No es verdad? God wil dat onze huis een hemel moet zijn. Yes. Is dat niet waar? Agora, ok. Com o matrimônio da cidade perfeito e santo, Hoe sendo kan que deze huwelijk perfect zijn? nos toda peca e te falta de glória de Deus. Wegens dat we hebben allemaal gezondigd. Juist. Dus toen te falta de glória de Deus, toch? We hebben nog een Dus- falta de gloria.
Gloria de Dios. We missen allemaal de glorie van God. Correcto. Juist. Esposo dat trabajando arriba su vida para Cristo. De man is op zijn leven aan het werken met God. Esposa também. Tu dois meses supposed to trabalhar. Zijn vrouw ook. Tu dois meses de processo de santificação. Beiden moeten zijn in het procedure van santificatie. Juist. Heilig. Making. Heiligmaking. Juist. Amor. Dat Dios, escúchame bom a ver noite viromana. Dios te hace en milagre aqui, ding vida de pareja. God zal deze wonder doen in de leven van deze mensen. E pareja mes, no por hacer tour e cosa para mes. Deze stel kan het niet voor zichzelf doen. Dios doet a Adam simplesmente el trabajo de cultivar y cuidar lo que tiene, lo que Dios doet. God heeft hem Adam alleen maar gegeven dat hij moet voor zorgen wat hij heeft aan hem gegeven. Ele doet Eva een ajuda te pascoen. Hij geeft hem Eva die bij hem past. Juist, maar Eva por Jude dingen trabajo de cultivar y cuidar. Zodat Eva kan hem helpen om te cultiveren en voor te zorgen. Correcto. Mente, karakter, oké? Eén gedachte, één karakter. Tanto uno. Ze zijn één. Pero ora pecado drienta e mesmo trabalho a continuar, pero o wanneer de zon is binnengekomen, toch dezezelfde werk ging verder. Como me passa, Steven? Nu, hoe kan ik, Steven? Então, é o qual Deus te exigir, é o qual Deus te verwacht de nós, como se eu Maar wat God vraagt is wat hij verwacht van zijn kinderen. Wat deve ser mais alto que o que pensamento na humano por alcançar. Zegt de hoogste dan de mensen gedachten kan erover denken. Ta ideal que Deus tem para seu is de idee dat God heeft voor zijn kinderen. Pero Steven, como me tá se alcançar? Hoe zou ik daar aankomen? Filipenses 2:2. Filipijnen 2:12. Versículo 3 também. Vers 13. Agora nós recebemos sombra, agora nós não temos que brincar. Filipenses. Juist, 2:2. Oké, nós não temos que brincar com os casados à noite. We moeten niet gaan vechten met onze vrouwen vanavond. Of brincar com o mês. Of tegen jezelf. E devi saber assim então, me estimar. E devi saber, minhas coisas que sempre vou obedecer, não maneira de minha presença solamente. Net als je dat hebt gedaan, niet alleen maar in mijn aangezicht. Maar agora muito mais de minha ausência. Trabalhar para você. Met mijn afwezigheid. Trabalhar para você salvação com temor e temblamento. Werk aan jullie redding. Juist. Então devi saber somente Deus está executando a obra de você. Maar God is degene die in jullie werkt. Tanto para querer como para fazer segundo sua boa vontade. Tanto para querer como para fazer segundo sua boa vontade. In zijn wil. Então, ainda no ponto a Steven, Lucas 3:23, quem por salva Steven? En dan zegt mijn broer, vraagt hij Steven, wie kan redden? Sombra, é perfeito, Deus deve ser perfeito, pero como me importa? Maar hoe? Ok? Deus deve ser santo, pero como? God zegt, we moeten heilig zijn, maar hoe? Juist. Que solamente o meu irmão estimador entregar tudo coisa na G. Alleen maar door alles aan hem te geven. En maneira versículo 24 de visa hasiboso es así tu esfuerzo. Así tu esfuerzo para driente door je porta smal. Doe alles wat ik kan om in die smalle pad te komen. Entonces porta smal is santuario. En die kleine pad is de heiligdom. Pues un porta so goed op driente, no te más. Want je kan binnenkomen, er is geen ander. Mesmo porta en mesmo uitgang. Diezelfde deur is dezelfde ingang.
Pero botinko kwe foi west, pa bocana bij oost. Maar je moet van west naar oost. Y el último lugar es el lugar santísimo. En de laatste plek is de heiligdom. We zijn dus nós te vivendo in el último día en testimonio voor de church volume 4. We leven in de laatste tijden. Ora é mania ribe tópico de matrimônio, tá onde é señalan que Cristo subvenida tá cerca. Sei para que tu ribe goi? Hebben jullie even hierbij gestaan dat het huwelijk is Biamas brother? Ora é mania ribe tópico de matrimônio. Wanneer het heeft te maken over de trouwerij. Tá onde señalan que Cristo subvenida tá cerca. Is een van de signalen dat de God zijn komst is nabij. Ja, is Deus não tá ser consultado esse mundo na aquele visa. God wordt niet erover gesproken in deze situatie. Não tem nenhum. Sim, tem situatie. Não tem nenhum matrimônio em cada schenko dat resultaat feliz de visa. Er is geen één huwelijk in 100 die brother, repeat please. Que de resultaat feliz. Die gelukkig is. Maar piano die matrimônio in het último tempo, hè? Hebben het over de huwelijks in de laatste tijd. De bico dan nog consultar com Deus. Zit het punto. We hebben niet met God erover gehad. Tu tinha aprovação de Deus. Die heeft de toestemming van God. E que tu põe é parte dan ding posição para glorificar mais melhor. En zetten dit in delen die hun God meer kunnen eerbieden. Que we mira die kon ave noite é seminário a que wordt triste. Zie je waarom deze seminar is gebracht? Sobre o matrimônio, então, onde é señalan que Cristo subvenir de cerca. Want het huwelijk is een van de signalen dat God zijn wederkomst is nabij. Juist, né? Wat we zijn potentiële. Het vai disponível escrito. Escute bom. Não, sim. Turco tá sofre violência não como tá detectar. Foi hora que o botinho biba vida. Riba tente não de bopia. Para nós é outro rende rabia. Para se você saque a rabia, se você sai a rabia, a mim tá considera violência. Para nenhum rende não tem direito de tomar controle riba bebida de tal maneira que o botinho vai combotar cana, combotar papia, que botasse, que boiutasse, cativo dentro do mesmo lugar passou esta rabia. Mira aqui, lá de rabia, baila que bem missa nosso saco novo para o nome de Deus. Você mira ele? Não escutei assim, tá? Inderdaad, hebben we het goed geluisterd? Die ping, se é um não tá aqui, como você saia, bem lezen nosso saco novo para o. Weet baila que bem lezen nosso saco novo. Kom maar geven je een andere. Pero aqui com amor está trove segundo 1 Coríntios 3. É tempo paciente. É tempo paciente. Mas mire, é não te guarda rancor. É te suportar. Juist. Que men nós não pode tomar conselhos se que tu rende miroan, estima. We moeten niet het advies nemen van iedereen mensen. Juist. Jammer kom met keer, minuto bij maar largo que tema. We gaan niet verder dan dit. Ik ken het want aqui não. Ik hou het tot hier. Nós mira eigenlijk que Deus para de mundo matrimônio, maneira de visitar onde é sinal de sua subvenida. Als God zegt, de huwelijk is een van de signalen van zijn wederkomst. Maar zo gente não te tolera mais. Maar mensen pikken niks meer. En não tem paciência mais com o outro. Ze hebben geen geduld meer met elkaar. Não tem perdão mais. Er is niet meer vergevenis. Buiten saca novo, maneira sunta. We gaan gewoon een andere halen. Juist, oké? Mas sombra não tem reconciliação, não tem nada mais. Er is geen verzoening meer. Er is niks. Juist, dan me diz toch kwestie aqui. Para me ser agora. Toch deze citaat nemen. É de vista, essa que está aí, nós não característica de perdão.
mais bonita Deze cita. brengt ook, zie. Romana echt saca screenshot je cita kita. Het cita mais bonita mesmo. Dit is een hele mooie citaat. Maak een screenshot, broers en zusters. É da bisa, essa aqui nos een karakteristika de perdão. Deze heeft gebracht naar de karakterische vergevenis. Ok. Na vez es in germano, mi se full pavimento. Ok. Então mi saquer, poner in inglês e romano. In Nederlands kunnen gewoon een screenshot maken van die in Engels. Ja? Ok. E devia ser, essa aqui tem outra característica de perdão. Tem roupa comunhão para gente bisa. Sorry. Tem roupa comum para gente bisa que não por perdonar, pero que não nota lubida. Esse nota perdão verdadeiro. É homem que não lubida é herida. Lo meditar e vagete o ressentimento não amargo surge mais forte com sua força original. Esse sentimento não duro não está eliminar, senão que não está suficiente solamente para tempo. É homem que não lubida herida que ele hace, nunca a perdonar o ofensor realmente. E não alaga amor para o pecador, nós visa, vou tapar. Todo pensamento de dano que ele faz na sua mês. E sim, essa aqui, não por ti perdão, maneira é que Deus está exercendo a nós. Perdão divino da justificação. Deus está perdonando o crente em Cristo, ponendo sua justiça para a remissão de pecado passado. E sunco aguardo perdonar de maneira se nunca e não peca, caminha para mim não estava de nada mais que culpa. Deus não te contempla nada mais que justiça. Justiça põe allá para meio de seu mesmo amor maravilhoso. Pois, se nós perdonar a maneira Deus perdonar, nós mesmos considerar o ofensor arrepentir, maneira se não faz nada contra nós. Nós mesmos lubidar que tempo faz-nos dano. Nós mesmos trata e considera como se não faz-nos nada mais que bom, em vez de nada mais que malo. E gente que está perdonando de maneira aqui, está discípulo verdadeiro de Cristo. Mas nenhum gente não pode ser, a menos que experiência no momento é bendição de perdão divino. Bonita, não? Bonita. Zeg dat ding é estudio de 1888. Alright? Pois a noite, meu irmão, estimado. Você mira aqui que está perdão. Você mira aqui que está perdão. Sim, wat is vergevenis. E tem perdão completo em Cristo Jesus. Waar complete vergevenis kan doen in Jezus. Que mendi a noite nós temos vergevenis in Jezus. Ja, isso nós temos mesmo como Deus está perdonar a mim e a completo. Net als Jezus heeft jij hem helemaal vergeven. Nós também temos sim perdonar outro completamente. Je moet ook leren aan de ander ook te vergeven. Perdonar e olvidar. Vergeven en vergeten. Como se fuera ele nunca a falha cubo. Net alsof die persoon heeft niks verkeerd gedaan. Pero Steve, como está se chega no level aí? Maar Steven, hoe kom ik op deze niveau? Door contemplar Cristo. Door God te contempleren. Door como Moisés a contemplar sina tanto. Omdat Mozes heeft God heeft zo gecontempleerd. Ele avisa no acaba que pueblo aqui, pero quita mi nombre voor die boekje die vida. Hij zei, doet niks tegen deze mensen, maar neem mijn leven. Deus diz, não, é sunco peca. God zegt, nee, degene die heeft gezondigd. Pero Moisés estava capaz de entregar sua vida para salvar seu pueblo.
Maar Mozes wilde zijn leven geven om zijn volk, om de volk te redden. Ja, we kijken ons de capaz de asi a por perdonar nostro man. Wat zou wij willen doen om onze broeders te vergeven? Of nosso esposo, of nossa esposa. Of onze vrouw. Com leu botabaya we noite. Hoe ver komt u vanavond? Pois Deus também perdonar-nos completo. Maar God gaat ons helemaal vergeven. E está assim como se fosse nunca amigo assim pecado. En hij doet alsof we hebben nooit gezondigd. A justiça perfeita de Jesus te wou poner em nós. Justitia. Recht. De hele rechtvaardigheid van God is op ons gezet. E a Tata não te mira nós como tal, sino te mira nós como santo en perfecto. En God ziet ons niet als we zijn, maar als heiligen. Santo, sin mancha y sin ploy y sin nada parecido. Zonder vlek en zonder plooi. Turcos te danken naar Cristo Jesus hoje noite. Alles is dankzij Jezus vanavond. We zeggen hoje noite, kiko wat de waarde, para perdonar is quasi mudança. Daarom vanavond, wat wacht je op om aan de ander te vergeven voor wat hij heeft aan jou gedaan? Voor Jesus is je pavo, en te verwachten we je voor een ander man. God heeft het voor jou gedaan, dus hij verwacht dat je het over een ander moet doen. Perdonar y olvidar in Cristo Jesus. Vergeet en vergeven in Jezus Christus. Nós também rezamos hoje noite. We gaan bidden vanavond. Tata de amor. Lieve Vader. Nós vimos delante, Tata. We komen voor uw aangezicht. Nós mira, Senhor, que em verdade nos tura falha. We zien, lieve Heer, dat we hebben allemaal gefaald. De maneira que você homem rico não tem nenhum que bom, sino Deus só. En als de rijke jongen gezegd, er is geen één die goed is. Sino Deus só. Maar alleen God. Este é o único que não peca. Hij is de enige die heeft niet gezondigd. Pero sin embargo, ele vira pecar para nós. Maar hij heeft zonde geworden. Ela tem uma natureza pecaminosa para nós. Hij heeft de zondige natuur voor ons genomen. Mas se não por condenar pecar de carne. Zo hij kon de zonde condenar. Me están poniendo palabras a boca. Ok. Pero seguimos. Juist. Então depois, Senhor, a Bíblia diz que nós abandonamos sua glória e viram servido. Glorie achtergelaten. E humilhar sua mesma morte, hasta morte no cruz. Zelf vernederd tot de dood aan de kruis. Assim é que nos para a vida, se nos confiamos em Deus. Zodat wij leven kan krijgen als wij in hem vertrouwen. E sua justiça é disponível para nós. En zijn gerechtigheid? Juist, é disponível para nós. Is voor ons open. Senhor, Tata, se nós de bom amor à noite. Help ons van uw liefde vanavond. Se nós perdonar outro, maneira te perdonar nós. Als u ons heeft vergeeft. E que nós por contemplar o ribeiro. En dat we u kunnen contempleren op de heuvel. Assim é que nos vida por iluminar terra com glória. Zodat onze leven kunnen de wereld illumineren met uw glorie. Dank u, Senhor, à noite. Dank u, Vader, vanavond. Dan nos pedimento e rogamento em nome único de Boiú Cristo Jesus. In onze gebed, in de naam van Jezus Christus. Amen. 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 Shonano Lubida, sábado. Komende Sabbat. Nós temos tremendo bautismo. We hebben de doopdienst. Juist, me belangrijk die mentioneren. Ik kan het niet blijven zonder te zeggen. Juist, we zullen een opportunidade de entregar a vida a Jesus sábado. Je hebt de kans om je leven aan Jezus te geven. Door die casa com Jesus. Door om met Jezus te trouwen. Mostrando publicamente que Yahweh para diante moet seguir Jesus. Laat het openbaar zien dat vanaf vandaag dat je Jezus wil volgen. Se botar e persona a noite. Als je die persoon bent.
We moeten contacten komen af met Pastor Ross. Kun je contact met broeder Steven of broeder Pastor Ross aannemen? Juist, die ons regelen toe resunto lang, maar we tambe te dingen lang. Alles regelen dat jullie ook erbij zou zijn. Juist, bij casamento aqui tuma lugar entre abo com Jesus. Zou plaatsvinden. Amen, me dat passen we via Linda dan weer. We gaan nu verder met zuster via Linda. Amén, amén. Nos agradecemos, Senhor, por esse tremendo mensagem que nos hay noite. We willen God bedanken voor deze geweldige programma vanavond. Dank je, man Steven. Amen. Dank je, broeder Steven. En bedankt, zuster Viola, voor het vertalen. Dank u wel, zuster Via Linda. Nós está. Wat of Kiko met een tikkie van elkaar. Ja, die mensagem. Ik ben een beetje door elkaar door de boodschap. O com o Senhor te mostra nossa trobe Kiko significa perdonar de verdade. Hoe God laat ons zien wat betekent echt vergevenis. En ik espero que você também porta algo conosco porque de acordo com En ik hoop dat dit is zoiets ook dat we allemaal zo erover denken, herinneren. Deus não te recorda nos pecados. Amen. God blijft onze zonde niet herinneren. En de conosco por aceita também para nós proimona, dus voor onze naasten. En wij dat ook moesten doen voor onze Deus, ben ik naar cada ende ricamente pessoas santa online. Allemaal vanavond. Nós sluit af com ons themalied. Afsluit met onze themalied. En depois nós tem tempo para pergunta. Dus se tem gente que tem uma pergunta, não pode pôr ele in chat. Ja. En we gaan afsluiten met de vragen voor degene die misschien vragen willen, die hebben gesteld. Ja, sim. Dus ook nós doen palavra of in ieder geval een cantico bonita, een familie de Dios, terceiro que nós roman chat. De chat gaan zingen onze themalied. Amen. Mita parte feliz, de família de Deus, lava de fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana seguro, mita parte de família, e família de Deus, lobo tende nos tabisa, rumanan akinang, tapaso nos tão família, e nos turta unir. Ora unta sufriendo, nos turta sintiendo, e de cada victoria nos turta gozar, mita parte feliz, de família de Deus, lava de fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana seguro. Mita parte de família, e família de Deus, de casa de pobre, pe palácio de rei, minta mais estrangeiro, canto novo mitim. Riqueza eterno, su poder tá de mim. Minta digno de nada, malabase a Deus. Minta parte feliz, de família de Deus. Lava de fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana seguro,
Mita parte de família de Deus. Amém. Amen. Amen, amen, irmãos, Tima, tremendo. Ongelooflijk. Tremendo, irmão. Chatty. Conduz kita. Hoe mooi is het? Conduz kantika kita. Hoe mooi is deze lied? E mita ja maturende também para estar deel die família aqui. Ik roep iedereen om een deel te zijn van deze familie. Sombra, bom te mensen te sentir boso. Amen. Dus je moet jezelf niet eenzaam voelen. Dat is nostro refugio. Tá contente com prende e que para você também me sentir amor de Cristo que nós temos para você tour. Van de kerk refugio we dat jullie allemaal moeten voelen als is op haar mannen. Familie de Deus, manta welkom. Een familie van God is. Amen. Amen. Nós lo sigue com a pergunta não que nós temos para noite. We gaan verder met de vragen voor vanavond. E a primeira pergunta que nós temos, me dá ele dizer. Vamos ver de chat. Let's see here. Okay. Ja. Ta é maior não cuscoe é pareja. Is de ouders die de stel zoekt? Bij u? Voor de dochter of voor de kind? Tenho bij Biba 24/7 den casco, né? Moet 24/7 met hen in huis wonen? Kunan tenho cuscoe. Die hen moeten voorzoeken? Kiezen? Dus kiezen. En hij bezit met de les helemaal. Dus dat is maior não cuscoe é pareja bij u. E tenho bij Biba 24/7 den casco, né? Kunan tenho cuscoe. De ouders die de partner zoeken? Ja. Voor hun kind moeten hun 24/7 bij hun in huis blijven. Kunantingus kowe, dus juist. Dat zij een keuze moeten maken. Ja. Dat zij de keuze moeten maken, dat was de vraag. Sim, que essa necessita uma coisa ora. Então, we should a son or daughter select a companion without first consulting the parents? Zé de visa. Quindi, nós temos que escolher companheiro sem consultar com os maiores. Zé de visa. Mas Mirella? Sim, en ik op een pergunta tem tweede vervolg. Degene die deze vraag is, staat de volgende vraag ook nog. Si é maior não e é rende não espiritual não, tabisa é persona que tá essa que Deus tem pero Deus me está bisando ora eta studia sobre essa passando tempo com Deus, que nota é persona que é maior na e é rende não espiritual não tá escorrendo tá é o Deus tem se não outro. Na quem é tem que tende a war e kiko é tem que escolher. Assim. Lá em Pone assim aqui. Yes, guardei rato. Hermano Fisu, Michael Serra, ¿no te entendemos? Bruder Steven, también apunta pregunta, ¿me puede repetir? Sí. No, hermano, pues no te que complicar, es vraag. Si é maior não e é zogenaamde hende não spiritual não tabisa é persona que tá essa que Deus timpe
Pero Dios me está avisando a persona en el momento que la persona está estudiando, rezando o pasando tiempo con Dios. Dios me está dizendo que não é persona aqui com su maior e tu rende não espiritual não está avisando que essa que Deus tem pé está é que verdadeiramente Deus tem pé. Sino outro rende Deus está avisando que não tem persona aqui que tu rende é persona aqui que tu rende está avisando bom que assim te sabe te sun te sabe te bom que coopera te sun bem aqui Deus está avisando, hora que está estudia, hora que está passando tempo com Deus, Deus me está dizendo que a pessoa bem aqui. A outra na quem é tem que entender hora e que um é tem que escolher. Ok. Kan je die vertalen? Wat de zuster vraagt dat die ouders die ze hebben, spirituele ouders die ze hebben, dat hun hebben deze persoon gekozen voor zijn dochter. Terwijl wat God heeft de persoon B gekozen voor de jongen of de meisje. Dat zie je maar comprender, toch? No, não queremos de compreender a pergunta. A pergunta tá. Tem é maior, né? E tem Não. Let me just explain this to you. Maar dan moet ik probeer uitleggen. I could be wrong. Tem missa e tem é maior, não. Er zijn de ouders en de... Just listen, don't talk, just listen. Let me explain. Tem missa e tem o maior, não. Não, abim com propósito que essa aqui é persona para abo. Terceiro que men, essa é persona que Deus amanda para abo. Verdade. Se essa aqui tipo tem que escutar na maior não que ele missa não, of na Deus. We gonna have to choose. Sim. To listen to your parents them in the church of Deus. So the pergunta, we gonna have to listen to. Escolhe. Mesmo coisa, I'm listening bom ou from where? Who are you going to listen to you or my intuition? Você te pergunta. Hermana, compreende para traduzir o? Ja, posso. A Bíblia você não vai. Posso vai? Não, me pergunta pelo. É maneira como essa irmã a maneira bis pergunta dat tem muito com het was veel te ingewikkeld uitgelegd terwijl het gewoon heel simpel was. Ja, broeder kan het ook in het Nederlands zeggen nu, BCD Hollandees, of comprende. Dus de vraag was, je hebt de gemeenschap van je kerk en je ouders. Dat is een soort van een team. En hun komen met een voorstel om je te voorstellen aan je partner. Dus een toekomstige vrouw of man. Dus hun komt met één optie. Dit is de persoon die voor jou geschikt is, volgens hun. Maar jij hebt waarschijnlijk ook een andere persoon ontmoet. En die is waarschijnlijk ook wel goed voor jou, maar die is tot jou toegebracht door God. Dus nu is de vraag, ga je luisteren naar je ouders en je gemeenschap van de kerk? Of luister je naar jouw intuïtie, of beter gezegd, God? Amen. Bedankt. Moet je een keuze maken tussen of luisteren naar ouders en je gemeenschap, of luisteren naar het direct woord van God. Ja. Wat ga je kiezen? Optie A Amen. of optie B? Ja. Dankjewel. Yes. Ik was naar mijn hobby lekker dit was mijn hobby komt op dit kost erop. Hey. Bedankt, bedankt. Man Stefan? Ja. Nee, het is inderdaad niet makkelijk als ik zo hoor die vraag. Want het is een beetje well, ja, ik wil je zien Sim, mas a outra vai um tique outro foi local que nós lesa. É uma outra situação. Mas simplesmente se me diz vai local nós lesa, depois me devem back com pergunta de irmã a Caroline. Dus aqui nada visava mais bem. Hier zegt het. Como tá obedecer o maior não. Dat of je ouders gaan gehoorzamen. Segundo de 5 mandamentos. Wegens de vijfde commandment. Juist, que me agora bom é maior na aqui não tá. Qual maior que tá? Deze ouders zijn niet de ouders die zijn. Que me gewoon kon não tá maior no que também tem contato com Deus. Zeer qual we samen. Deze ouders zijn ook die ouders die ook contact hebben met God.
Juist, dus sowieso nam tambe, kuken major van jou. Hun ook die het beter wil voor hun kinderen. Sowieso, want het is koe pabo. Niet dat hun gaan voor hun kiezen. Juist, maar het mire que te bong, het mire que no te bong. Maar Het hun mire. zien dat het goed is. En Juist. hun geloven het. Panos te realistico, mi romano stima Om wak. realistisch te zijn. Hopi ben nos no te mire koi, maar net uende parapa voor te mire. Zelf, als we realistisch zijn, degenen die buiten zijn, zien het niet als het is. Toch? Dat zien we, brother. Ala, Is het kame toch? nos, ku laat we zo te doen. Wij? Laat we zo abagus tu uende. Net alsof ik heb iemand, ik hou van iemand. Juist, pero uende pa voor die relatie die nos, ku te Maar parawake. iemand die buiten deze relatie zien het anders, toch? Sina te mira algo ku amino te bezig te pagatino rivaje. Hun zien iets wat ik niet bijstaat. Juist, dus ik mire de un outro coisa, we zeggen, pagatino, wak koki. Je kunt het zien op een andere manier, maar dus je moet opletten. Juist. Dat per se is ziet dat we zien, maar nos Daarom zegt consultar, Pita, nos consultar con nos maior na kuta, we logicamente. moeten spreken met onze ouders. Juist, je hebt ook consejanos, esa es la palabra. En dan kunnen ze ons advies geven. Juist, of een keer dat correct is, zie of no. Of deze persoon correct is of goed is of niet. Maar ja, sowieso, dan nos dat we ons decisie uiteindelijk zie. Uiteindelijk nemen we onze beslissing. Juist, que tá malo bom, nos dat we toch. Of het goed of slecht is, we hebben het toch genomen. Pero carbo, het título je tema dat tá, é hache me se waro poner na é raiz. Maar de titel van onze thema was, je moet het bijl, Bij de wortel. we moeten de bijl, de wortel hakken. Sim, mas uma Deus que prevenir, mas ele diz que melhor que cura. Preventie is beter dan kuur. Juist, men, me trove, quem sustenta me quem sustenta me dingo escucha, Wie zijn stem moet hij luisteren of zij luisteren? pag logisch dat die Deus, Logisch moet het van God zijn. pero es un amigo escuchando, es un de Deus Maar- mes, Maar degene van wat ik aan het luisteren, is het echt die van God? hopi be e porta mi sentimento. Heel vaak kan het zijn, het is mijn gevoelens. Ja, você sowieso met me ja met de ciego cabo no, de teme que. Ja, sowieso, dan ben ik al blind. Ja, dus we zijn dus allemaal consulteren. Allemaal, just consulteren. Daarom zeg ik, je moet gewoon consulteren of Juist. spreken. Juist, juist. Amen, man. Amen. Niet spero que conteste dat dat duidelijk Ik was, hoop dat hermana. het antwoord duidelijk was. De manier aan mij comprendeert dat dus cool. Wat ik heb begrepen is dat Botungu, lokaal het importante dat dus cool in mijn jaren ku heen en geestelijk dat dus God vrezen. de ouders Juist. en de ouders en de... Nog een keer? Maar Jordan? En de geestelijke ouders, ja? Dat ze dus kunami zet Godvrezend. Juist. Dat we moeten Godvrezend zijn. Zie, en torei, de meneer de Roman Steven en dus Wat dat broeder Steven heeft gezegd. pa heen mes, eta mes is saku is het stem die Joseph nou. Je moet ook weten of dat de stem van God is of niet. Dus in mes time is het Godvrezend. Hij moet ook Godvrezend zijn. Amen, Miroman. Dank je voor de uitleg. Amen. Tem uma pergunta mais. Er is nog een vraag. Então, pergunta kita over die party, kuruma apapi, over die o Satanás está pone. Gaat over een deel waar Satan even is gezet. Voor, dus, promeco hende hij en een parega Satanás está pone in die landje. Oh, voordat de stel krijgt dat Satan brengt iemand al voor hun. Pergunta tá, kiko botung hasi, si bo hanya sa. Wat moet je doen als je bent erachter gekomen?
Si ene kuba caso con ne, no está mandado de Dios, pero está mandado de Satanás. Degene met wie je bent getrouwd is niet door God gekomen, maar door de vijand. Ja. Ik pergunto, dus één, que botung assim? Wat moet je doen? Vraag nummer 1. Anto, dos está, el matrimonio, es un matrimonio de Dios. Is die huwelijk van God? Oké. Oké. Laat me Jesus wak. Laat ik even wat kijken. Jesus wak comitinha que demi de laga ecos mes contestar. Jesus wak. Ik ga even kijken, laat ik die dingen zelf antwoord geven. Juist, ja, dat doen ook wel die mes. Nou, hoef ik niks te zeggen van mezelf. Oké, nee, wacht, met de week kwijt citaat. Isso, oké, en laat me Jesus, dan teme de Jesus busquele, waar kom je je? Ik ker samen mande tambe dia dingen app pampari en dus je ziet dat. Ik heb deze citaat ook van een paar mensen in de app gestuurd. Juist. Zo hij nota en te bisabo ko wat bij divorciaje en die was zo bij en zo. Zeg net, je moet scheiden van die persoon. Te bisabo wo wat het ding kan bombasi bo voto matrimonial. Kijk, heb je zie. Als je een marriage vow. Je hebt je marriage vow al gezegd? Ja. Nee, bas je kamer dus, vamos por baí. Doen koken wat de boelen bij. Je hebt het al gedaan dus. Zie, laat me just kwijt, is zo'n aki. Te keren goed is zo'n. Nee, wacht. Nee, wacht, het is zo'n aki mis. Wacht eens, aki. Is dat zo politie biula, ja. Ja, mi politie. You may say you do not love your husband. Is that a reason why you should not try to do so? Is this life so long and of much such value to you that you will choose to have your own way and set aside God's law? Yes, I see no. I see no possible grounds for you to obtain a divorce. If your husband deceived you, even so, there is your oath. If he told you, as he says he did do, and denies that he deceived you, then you marry him. How? Then you married him. How can you obtain a divorce? I wish you would pursue a course in accordance with the advice I gave you, for I cannot give you any other counsel. Yes, we doen nou other counsel. Die uno, kami divisavo a deception, e engaño di Satanás. Die umas citas e me tengo echt busque, pero ik bought een line taco, not een ground voor divorcio. Dus wat die broer zei, er is geen reden voor scheiding. Juist. Even when asked het een deception. Zelf is het het is niet vals spel. Zelf is het een bedrog, ja, van de vijand. Correct. We zo awo, kan je een trampoline cabo zie. Kijk, want je bent in een val gekomen. Juist, maar in Dios hebben we toch uiteindelijk make the best of it. Uiteindelijk wil God weer dat je het toch goed maakt. Ja, espero dat bij het trabajo duro, we zo oké, het touw en gaio. Want het is een val. Juist. Maar dus pero nothing en dan gewoon we de pony banden tap drie en otro. Het is niet iets dat je zet zomaar aan de kant en dan ga je ergens anders beginnen. Even zit een deception. Zelf als het is een deception, je kunt een deception uitproberen. Engaño. Leugen. Leugen. En leugens. Juist. Dat betekent nossa bisa. Voor die. Ons doen bij het vinden raiz, evitar konaki. Daarom moeten we vanaf de wortel gaan om dit te voorkomen. Juist. Als je er maar compreende.
Amen, Romano. Dank je para contesta. Bedankt voor het antwoord, broeder. Ik espero que contesta dat duidelijk is para a pessoa que vai encontrar. Dat de antwoord is duidelijk voor degene die heeft het gevraagd. Nós lo vai Sarah para noite. We gaan afsluiten voor vanavond. En nós lo espera turene trove manhã Joske a trove Shetor. En we wachten iedereen weer morgen samen om 7 uur. En to para nós postige tiene die thema. Zo kunnen we verder gaan met deze thema's. Nós lo vai Sarah agora aqui com palavra de oração. We gaan nu afsluiten met een gebed. Trece door die dos Roman, Lenny en Sislin. We gaan afsluiten met een gebed door zuster Lenny en zuster Sislin. Te speren con te? Lenny te. Amen. Di Teresa. Di Teresa sin fortale. Amen, Roman. Ja. Ja. Tata Santo, danke pabo amor. Kubo timpa nos, danke pa mensagem ng kubo amanda pa nos awe noite. Danke Senhor kubo ta usa brother Stephen e danke tambi pa rumangku fortal. Danke pa turco ta tim parte awe noite de serviço de canto e sunco a dirigir. Danke pa nos cada unco a subi ku a escucha. Nos ta pedimos Tata Santo pa ajuda nos permitir que o turbo ciência não por 130 de nosso coração e de nossa mente, dona nossa força, Senhor, para nos propor tudo o qual nós estamos divo em prática. Também, Senhor, me agradecido, me amado, danke para parte e testemunho que nós tomamos via lenda a dona for de princípio. O Senhor nos tem valor sobre Cristo, amor para nós. Nós temos danke também, Senhor, para Filipenses 2, 2. Ajuda-nos, caminha com nossa débil, caminha com nossa falta e força. E me pedimos também, Tata, para donar-nos o dom de perdão, o dom de amor, assim nós por sim, para perdonar e para nós por ter amor para nós próximos. A outra nós também despedir for de outro, Senhor, cuida para nós por ter doce sonho. E assim nós por lá também conosco por alabar e glorificar o santo nome. E 13 nós amanhã a trobe junto para assim nós por escutar a mensagem que o tem preparar para nós. Maneira Salmo 4, 8 tabisa, na paz nós lo vai dormir e pega sonho para sua abençoa o Deus. Assim nós viva em segurança, em nome de Cristo Jesus. Amém. Danke, Senhor. Amén. Nossa irmã Sislin. Tata Santo, Deus de amor, Senhor, bom nome seja santificado, alabado e bendicionado. Tata, nós te amamos, danke, Senhor, que nós por assim na boa mesa, Senhor. Senha de boa palavra, Tata Santo, lo qual que quer avisar nós a noite. Tata, nós te amamos, danke, nós te agradecemos, Senhor, para tudo o qual não conosco por assim. Tata, danke, como está unindo mês, que oração de minha irmã Lenny, Senhor. Me agradecemos, Senhor, para quem botar, para tudo o qual que botasse. Senhor, perdonar-nos, lava-nos, purificar-nos, que sangue poderoso de Cristo Jesus, quita tu nos iniquidade, Senhor. Tata, tu refalho não que nós por cometer em passado, Senhor. Nós te pedimos, Tata Santo, perdonar-nos, Senhor. Tata, nós não podemos ir back, pero nós está seguro que o abo pode ajudar-nos, Senhor. Tata, pensei, nós te pedimos para o Espírito Santo, quase na o Espírito Santo pode ajudar-nos, dona nossa força, Senhor, dona nossa sabedoria para nós prosseguir para adiante, de poderoso nome de Cristo Jesus. Tata, bendicionar o irmão Steven, Fia Linda, Chetty, Peti, Senhor, e tu restanca canta também, Senhor, bendicionar ricamente na casa, na família, Senhor, danke para tudo o qual que botasse. Tata, tu restanca nós te roga, nós te pedimos, Senhor, não que nós merecemos nada, que por onde nos pecanos, Senhor, nós te pedimos, Tata Santo, escuta nos oração. Danke para o amor, danke para a bendição, danke para a paz,
Danke com papai, com cada de nós que está presente, Senhor. Ajuda-nos para nós pôr em prática conforme a vontade de poderoso e amoroso nome de nosso Senhor Cristo Jesus. Amém. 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 Amém, amém. Danke, irmã Helene e irmã Cis. Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de março venidero aqui. Nós lo vai ter grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de marco semana de oração. E também a promessa sábado lo vai ter vigília. E mesoras atrás, nós deal com vários temas na ronda de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pensar que não está casado, ou pensar que não tem pensar é tolpa para casa, também é tema não lo toca tur essa aqui não. Pois assim a preparação para o portei inteiro el luna de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para botar com a Igreja Refúgio. Bini 1, Bini 2.